Oh, kijk eens wat goed. Mag je 3 keer niezen. Dat was fijn. We hebben eindelijk een nies op de film, hè? Ja. En meisje? Ik moet nog een keer heel hard lachen. Of ga maar een verhaaltje vertellen. Of was je nou een beetje moe? Je oogje wrijven. Huh? Ga je nog een verhaaltje vertellen? Ja?